Welkom allemaal op de tweede online themabijeenkomst over ondergewicht bij kanker. We zijn erg blij dat we weer een tweede bijeenkomst kunnen organiseren. En ook fijn dat er zoveel belangstelling voor is. En wat ik de vorige keer ook al zei, tegelijkertijd geeft dat meteen aan wat voor een probleem het dus ook is wat aandacht mag krijgen. En wat we ook met deze bijeenkomsten en verdere activiteiten proberen te geven. We hebben in de vorige bijeenkomsten hebben we een aantal experts en een aantal ervaringsdeskundigen aan het woord gelaten, die ook in Uitzicht geïnterviewd waren in een artikel. De video van die bijeenkomst staat inmiddels online. Ik zal naar aanleiding van deze bijeenkomst zal ik de link doorsturen voor degenen die dat nog terug willen kijken. En we gaan ons uiterste best doen dat van deze bijeenkomst de video ook weer op de YouTube-kanaal van de MNV komt. Het zijn toch weer een aardig aantal mensen, dus we willen wederom vragen om je vragen via de chat te stellen. Dan houden Peter en Annemarie dat een beetje bij en dan worden die vragen gesteld wanneer er gelegenheid voor is. We willen in deze bijeenkomst willen we eigenlijk een beetje een vervolg geven op de vorige bijeenkomst door wat nader in te gaan op onderzoek. Daar gaat Peter zo meteen wat over vertellen, waarin wij ook denken dat er echt wel behoefte is aan onderzoek op dit thema. En we willen kijken van nou, wat kunnen we daarmee ook vanuit de MMV? Dan hebben we Marjan Smorenburg, die wat gaat vertellen, zowel vanuit haar professionele hoek als ook vanuit ervaring. En Veronique van Zeeland hebben we, die ook vanuit de professionele hoek gaat vertellen als MMV-voedingsdeskundige. Dat zijn Marjan en Veronique allebei. En we hebben vanuit de vorige keer Manon van Lid nog een keer, die dit keer wat meer gaat vertellen over de zoektochten tussen de reguliere adviezen bij ondergewicht. En wat daarin wel werkt, niet werkt en hoe kan je alternatieven daarvoor vinden en haar ervaring vooral daarin. Dan wil ik graag beginnen met Peter. Goedenavond. Misschien kan je je kort even voorstellen. Ja, ik ben Peter Vossel. Ik ben fysioloog van huis uit. Dat wil zeggen dat ik enigszins denk te begrijpen hoe het lichaam reageert op als je er wat in stopt, of het nou voeding is, of medicatie, of wat anders. Ik heb ongeveer 20 jaar, ruim 20 jaar onderzoek gedaan aan het systeem van onze verbranding, met name suiker, vetten en eiwitten. En de laatste jaren ben ik veel meer bezig met, maar dat was heel praktisch en of laat ik zeggen, heel diep universitair laboratoriumonderzoek, dus naar hele kleine celletjes en effectjes in celletjes. En de laatste jaren ben ik veel meer bezig geweest met het belang van jullie eigenlijk, hè? Van de mens. Wat moet de mens nou begrijpen om nou ja, iets met gezond leven, met een ziekte, de oorzaak van een ziekte een beetje begrijpen. En daar ook vanuit de kwaliteit van leven, wat kan je daar dan aan toevoegen, zodat het labwerken leuk is, maar dat je ook zelf wat kan doen. Leefstijlinterventies, met name gericht bijvoorbeeld op dingen als type 2 diabetes, heel veel gedaan. En de laatste jaren samen met Estelle en Annemarie bezig met het platform Gezond Leven met Kanker, bij kanker. En daar willen we heel erg we willen een combinatie zoeken van het onderzoek wat er gebeurt, hè, wat er in de ziekenhuizen gebeurt, wat er in de laboratoria gebeurt. Maar ook vooral wat jullie zelf doen. En dat noemen wij dan zelfonderzoek. En het gaat erom niet om te zeggen van hè, als je iets doet, dat het bewijs is dat het werkt voor iedereen. Maar wel zodat iedereen kan leren van hé, hey, je kan zelf dingen doen en uitproberen. Misschien inspiratie opdoen van elkaar. En daardoor proberen
grip te krijgen op, nou ja, wat je meemaakt met een bepaalde diagnose. In dit geval hebben we het natuurlijk over diagnose binnen het spectrum van kanker. En hoe kan je daarmee omgaan? Wat gebeurt er? Wat is jouw ervaring met bijvoorbeeld de adviezen die we zo meteen ook gaan horen? Waren die voor jou toepasbaar, bruikbaar? Of heb je daar je eigen draai aan gegeven? Heb je daar misschien net iets veranderd in hoeveelheden of in tijdstippen of in dat soort zaken? En met name dat soort onderzoek is op dit moment heel belangrijk. Klinisch gezien weten we natuurlijk altijd hoe medicijnen werken en wat ze doen en wat voor werking ze hebben. Maar ja, de vraag is, wat vinden jullie belangrijk? En wat vinden jullie belangrijk om te ervaren bij een behandeling? Wat willen jullie graag weten? Wat voor vragen hebben jullie? En daar is de zorg op dit moment heel erg mee bezig om daar ook op in te springen. Ze zien allemaal wel dat ze top klinische zorg kunnen bieden. Maar ja, niet iedereen wil hetzelfde. Sommige mensen willen wat anders. Sommige mensen willen wat later. Sommige mensen willen wat eerder. Dus ook vanuit het platform wilden ze heel graag beginnen naar het zelfonderzoek van in dit geval ondergewicht als thema. Wat speelt er allemaal? Waar gaat het over? Wat vinden jullie belangrijk? Wat zouden jullie willen weten? Wat zouden jullie willen dat de zorgprofessionals bijvoorbeeld ook met jullie bespreken? Of waar ze op moeten gaan letten? Of waar ze misschien wat informatie meer over moeten geven? Hebben jullie voorbeelden nodig? Hebben jullie bepaalde metingen nodig waar je kan zien van hey, verrek, ik voel dat er effect is? Of het nou puur het gewicht is, of hoe het lichaam eruit ziet, het maakt even niet uit. Maar wat vinden jullie belangrijk? Hè? Welke parameters vinden jullie belangrijk om vanuit jullie perspectief te kijken naar een behandeling bij, zoals het ondergewicht bij kanker? En de grootste uitdaging voor ons is dan weer om dat weer te vertalen, zodat de zorgmedewerkers, de artsen, de klinische praktijk, daar ook echt iets serieus mee kunnen doen. He, dus echt laten zien van ja, maar dit is wat de patiënt wil, dit is wat de persoon wil. En als je dan blijft focussen op iets totaal anders, wat je dan belangrijker vindt als arts of als verpleegkundige of maakt even niet uit wie, dan mis je waarschijnlijk de verbinding met de mens, de verbinding met de patiënt. En is het misschien minder effectief dan dat je zou willen. En zeker als het over ondergewicht gaat, wat zoals we zien in het enthousiasme van een aantal aanmeldingen, toch een groot onderwerp is. Het komt veel voor. Het leidt waarschijnlijk ook tot veel klachten. Misschien niet heel specifiek, maar ze zijn allemaal onderdeel ervan. Mensen willen daar, jullie willen daar heel graag toch een leidraad in krijgen. En of dat nou puur toename in gewicht is of gewoon beter voelen en minder last hebben van het ondergewicht, dat kan natuurlijk ook. Dat is van belang. En daar willen we heen. En met dat zelfonderzoek wat we op het platform, als het goed is aan het einde van vanavond, gaan we nog een korte nou ja, rondgang, rondleiding door het platform. Wat daar allemaal is om zeg maar jouw verhaal te kunnen vertellen. He, dus wat heb je allemaal gedaan, hoe de diagnose, leeftijden, alles wat je kwijt wil, kan je daar kwijt. En alles wat jij wil delen, kan je delen. Maar er hoeft dus niks gedeeld te worden, maar het is jouw verhaal en het is jouw inzicht. En er zit ook een onderdeel zelfonderzoek bij. En vanuit zelfonderzoek ga je dus kijken naar, oké, wat vind ik belangrijk he, van de leefstijlpijlers, bewegen belangrijk vindt of voeding belangrijk vindt of juist sociale verbindingen belangrijk vindt. En je kan met elkaar delen, je kan met elkaar vragen stellen aan elkaar, vragen stellen aan ons als experts, maar die andere experts, een beetje lastig, maar mensen die laten zien wel wetenschappelijk ergens ooit wat gedaan hebben en daar enige verstand van hebben of denken te hebben. Om daar weer met die vragen kunnen wij weer kijken naar, hey, zijn er dingen die we moeten uitzoeken? Kunnen we verbinding maken met
groepen in ziekenhuizen waarin ze dus specifiek naar ondergewicht onderzoek doen. Halen we daar weer zaken uit die weer van belang zijn om te vertalen naar wat jullie belangrijk vinden. Dus dat is een beetje de, met heel veel woorden, om te zeggen dat we eigenlijk naar jullie willen gaan luisteren. En ook proberen met elkaar tot een onderzoek te komen vanuit het belang van jullie. Dus niet vanuit het belang van de arts of de wetenschapper, die met zijn hoofd heel veel bezig is, maar juist vanuit wat vinden jullie nou belangrijk? En laten we daar dan onderzoek naar doen en laten we dat dan groots maken naar het hele zorgveld, zodat men weet van, hey verrek, hier is de patiënt, hier is de persoon echt bij gebaat. Dat was hem volgens mij. Oké, dankjewel. Ja, dat is natuurlijk met het doel van om weer meer inzicht te krijgen van wat is de problematiek bij ondergewicht en breder dan alleen het kiloverlies, maar ook de stress die het geeft, het verlies van kwaliteit van leven en dergelijke, om daar inzicht in te krijgen en om ook inzicht te krijgen in van wat kan daarin nou ondersteunen. En daar is het platform Gezond Leven met Kanker is daar juist ook heel erg op gericht met het zelfonderzoek. Van dat het uiteindelijk degene is die met die problematiek kampt, die het beste de ervaringen kan vertellen over wat heeft geholpen of niet. Dat gaat toch terug naar de eigen regie van de mens. En om die ook een rol te geven, die een plek te geven in het hele zorgveld. En daar is het zelfonderzoekprogramma van de platform Gezond Leven ook heel erg op gericht. Om voor jezelf onderzoek te kunnen doen, maar ook om bij te dragen aan het delen van ervaringen en daarmee het zorgveld te helpen ook en te ondersteunen. Daarop aansluitend, als we dan kijken naar zelfonderzoek, denk ik dat Marjan het woord heel mooi over kan nemen. Als er vragen zijn, stel ze gerust op de chat. Als Marjan klaar is met haar verhaal, is er ook gelegenheid voor vragen stellen aan Marjan. En hetzelfde geldt voor Veronique en voor Manon en natuurlijk ook voor Peter. Marjan. Ja, dankjewel dat jullie welkom uitgenodigd voor de presentatie te geven en om te delen in mijn kennis en ervaring met het onderwerp. Ik zal eerst even starten met mijzelf voor te stellen. Ik ben dus naast voedingskundige ook helaas ervaringskundige. Dus ik heb zo'n 6,5 jaar geleden borstkanker gehad. Toen was de diagnose gesteld. En ik ben daar uitgebreid regulier voor behandeld. Met operaties, bestralingen, chemotherapie en hormoonbehandeling. Maar daarnaast heb ik ook echt allerlei complementaire behandelingen gedaan. Dus dat is gelijk opgegaan. En ik ben inmiddels helemaal hersteld van de borstkanker. Dus tot nu toe zijn de controles allemaal goed geweest. Dus dat is heel fijn. En ik heb op verschillende manieren, wat ook goed is te vertellen, dat ik halverwege mijn leven van werkveld ben veranderd. Ik ben opleidingen gaan doen in voeding. Dus daar was ik van gezondheidsproblemen in de eerste helft van mijn leven uit, was ik heel erg geïnteresseerd geraakt in voeding, omdat ik ontdekte dat daar mijn gezondheid enorm door verbeterd was. En daar wilde ik meer mee gaan doen. En toen ben ik een kookopleiding gaan doen op gebied van natuurvoeding. En daarna ook nog een opleiding om voedingsadviezen te geven. Dus de opleiding voor natuurvoedingskundigen en ook medische basiskennis heb ik gedaan. En daarna heb ik een praktijk opgericht, een voedingspraktijk, heel met voeding. En dat was vlak voordat ik borstkanker kreeg, dus die heb ik toen helaas weer stil moeten leggen. Maar nadat ik voldoende hersteld was, toen wist ik wel van
waar ik mij met mijn voedingspraktijk op wilde gaan richten. En dat was dus ja, mensen met kanker en dan in specifiek vrouwen die met borstkanker te maken hebben. Dus omdat dat ook het dichtste bij mij staat. Hè, en dat ik dan ook naast vanuit kennis ook vanuit ervaring kan helpen en begeleiden. En ja, en inmiddels loopt het vrij aardig. Dus ja, een drukke praktijk heb ik inmiddels. Dus ja, dus dat ik kan dus ja, vanuit mijn eigen ervaringen dus over ondergewicht vertellen. Ik heb daar zelf ook tijdens de borstkanker mee te maken gehad. Maar ook vanuit ervaringen vanuit mijn praktijk. Dus mensen die ik begeleid in mijn praktijk die daarmee te maken hebben. Ja, en als laatste ja, hebben we helaas ook mijn partner, die heeft dus ook met enorm ondergewicht te maken. Hij heeft geen kanker voor zover wij weten, maar dat is ook echt een enorme zoektocht. Dus daar wil ik toch ook wel iets over vertellen, omdat dat denk ik ook leerzaam kan zijn. Ja, even als eerste dus wil ik ja, beginnen met mijn eigen ervaringen. Ja, ik had de ervaring dus dat voordat de diagnose was gesteld, had ik al met ondergewicht te maken. En dat is dus ook, zeg maar, de eerste situatie die ik wil bespreken. Hè? Dus waar je dan met ondergewicht mee te maken kan krijgen. Dus dat is door de ziekte kanker, verandert er iets in je stofwisseling, waardoor zeg maar het lichaam niet meer voldoende gevoed wordt. Dus de tumor die trekt zoveel van de voedingsstoffen aan, hè, die je binnenkrijgt via de voeding, dat dat niet meer beschikbaar komt voor je lichaam en waardoor je dus af gaat vallen. Ja, en daar helpt het eigenlijk ook niet ja, om dan speciaal te gaan eten om dan weer aan te komen. Ja, mijn visie is, hè, ik heb dat niet wetenschappelijk onderzocht of iets dergelijks, maar mijn idee is dat dan in die situatie is eigenlijk het de enige oplossing om de ziekte aan te gaan pakken. Dus ja, met reguliere behandelingen, maar ook het NTTT-dieet, of ja, het, zeg maar, het gemoderniseerde Moerman-dieet, ja, kan ook ondersteunend zijn bij het herstel van de ziektekanker. Dus dat, ja, en dat is dus dan de mensen die chronisch met kanker te maken hebben, daar is het dan ook echt heel moeilijk oplosbaar, naar mijn idee. Dus dat zie ik ook wel in mijn praktijk. Bijvoorbeeld mensen die met uitzaaiingen te maken hebben, dan krijg je het ondergewicht niet weg. Dan is het echt een hele lastige klacht om aan te pakken. Vanuit de voeding kun je daar dan niet zoveel mee. Nou, de tweede situatie die ik heb meegemaakt is tijdens de chemobehandeling. Dat is een van de reguliere behandelingen. Ja, vond het zelf een van de meest heftige behandelingen die ik heb ondergaan. En ja, daar heeft Manon de vorige keer ook uitgebreid over verteld. Wat daar speelt, is dat door de chemobehandeling wordt het lichaamseiwit versneld afgebroken. En daar kan je met voeding dus wel heel veel ook doen, hè, door continu nieuwe eiwitten via de voeding aan te voeren. En dan zeg maar het hele strikte NTTT-dieet, hè, dat voldoet dan eigenlijk ook onvoldoende, omdat het op die manier niet goed mogelijk is om, ja, om dan voldoende eiwitten aan te voeren. Dus ik ben toen ik tijdens de chemobehandeling, ben ik daar ook van af gaan wijken. En het aparte was ook van, ik kon zuivel eigenlijk helemaal niet goed verdragen daarvoor. Maar behalve dus tijdens de chemobehandeling, toen ging het eigenlijk heel goed. Had ik helemaal geen klachten. Ja, en terwijl zodra de chemobehandeling was afgelopen, kwamen al die klachten weer terug. Dat vond ik een heel opvallend iets.
Dus ja, ook voor de mensen, hè, dus die bij tijdens de chemobehandeling afvallen en die geen zuivel kunnen verdragen, die raad ik toch aan om dat toch dan te gaan proberen. Hè, dus om te proberen dat je op die manier niet al te veel ja, lichaamseiwit kwijtraakt. Want het vervelende daarbij is, hè, je valt dan niet alleen af, maar het is ook, betekent ook spierafbraak. Afbraak van zenuwweefsel. Dus ja, dat moet je echt tegen elke prijs zien te voorkomen, want dan kom je daar echt heel erg slecht uit. Ja, en het vraagt ook wel deskundige begeleiding. Ja, en al helemaal, want dat kom ik ook dan in mijn praktijk tegen van mensen, hè, die vegetarisch zijn of veganistisch. Ja, die ga ik natuurlijk geen vlees aanraden. Maar dan is het wel heel lastig. En dan ontkom je ook niet aan supplementen. En dan ga ik ook wel doorverwijzen naar een NTTT-arts om daar een goed advies op te geven. Ja. En sowieso is tijdens een chemo, ja, dat is ook wel een ervaring die ik heb. Het ziekenhuis waar ik in behandeld werd, die raadde bij de chemobehandeling alle complementaire behandelingen af. Dus het werd mij ook ten dringendste afgeraden om naar een NTTT-arts te gaan, om ondersteuning te krijgen via homeopathie, wat ik ook daarvoor had gekregen. Dus dat maakt het ook allemaal wel heel erg lastig. Hè? Dus hoe er vanuit de reguliere gezondheidszorg hier ja, mee omgegaan wordt. Dus ja, ben ik ook wel benieuwd naar wat ervaringen van anderen zijn. Want het verschilt ook wel per ziekenhuis, hoor. Dus dat is zeker. Ja. Nou ja, en als laatste wil ik dan ook ingaan nog op ja, de situatie met mijn partner, Albert. Ja, die heeft ja, natuurlijk meegemaakt, hè, dat ik borstkanker kreeg 6,5 jaar geleden. Hij heeft me echt door dik en dun gesteund. Alles voor mij gedaan. Maar het is voor hem ook heel, heel ingrijpend geweest. Ja, en daarna kregen onze, ja, zeg maar, twee van onze ouders, dus zijn moeder en mijn vader, werden allebei ernstig ziek. En gingen daarna ook, kregen te maken met dementie. Dus de jaren daarna zijn voor ons allebei ook heel zwaar geweest. Onze ouders zijn ook allebei overleden in de tijd. En van hem zijn ze in januari overleden. Ja, en gaandeweg die tijd is hij steeds meer afgevallen. En we zijn echt al een hele tijd naar op zoek, hè, van waar dat gewichtsverlies mee te maken heeft. Ja, en ook allerlei behandelingen aan het uitproberen. En daar zitten misschien ook wel dingen bij die voor anderen ook interessant zijn. Dus dat ga ik toch dan nu noemen. Zo zijn we ook bij een Meyer-arts geweest. Of bij twee verschillende eigenlijk, beter gezegd. En we hebben onze hele manier van eten, want de Meyer-behandeling, zal ik even voor alle duidelijkheid uitleggen. Is ontwikkeld door de arts Meyer. Is een behandeling die specifiek gericht is op de darmen. Een natuurgeneeskundige behandeling. En hij was een tijdgenoot van Cornelis Moerman. Ja, en het gaat eigenlijk niet zozeer over wat je eet, maar veel meer over de manier waarop je eet. He, dus dat je heel rustig eet, heel goed koud. En dat daardoor ga je ook beter aanvoelen wanneer je verzadigd bent. Ja, en dat heeft op zich Albert ook wel goed gedaan. In die zin van, want een vaste kuur maakt daar ook van uit. Dat heeft hij niet gedaan. Maar we waren er via achtergekomen. Via een MRI-scan, dat hij heel veel ontlasting in zijn darmen vasthield. Dus zijn darmen zaten helemaal vol met ontlasting. En dat is wel door die Meyer, zeg maar, aanpak, is hij de ontlasting voor een heel deel kwijtgeraakt.
He, dus dat kan ook dan een oorzaak zijn dat je dus met ondergewicht te maken hebt. Want misschien dat het verband niet zo heel duidelijk is, maar dat zal ik even uitleggen. Want als je darmen dus helemaal vol zitten met ontlasting, dan kunnen de darmen hun werk niet meer helemaal goed doen. Met name de vertering is dan niet optimaal, maar de opname van de voedingsstoffen is dan ook niet meer optimaal. En daardoor wordt de voedingsstatus, zeg maar de voedingstoestand, die wordt, zeg maar, ja, is te laag. Dus je neemt in feite te weinig voedingsstoffen op, hè, waardoor je af gaat vallen. Dit krijg je regulier dus niet te horen. Dus dit is eigenlijk mijn eigen interpretatie, hoor. Dat zeg ik er wel voor alle duidelijkheid bij. Regulier hebben wij ook te horen gekregen overigens dat ze het niet meer weten. Ze weten het gewoon niet meer. Dus het is eigenlijk net als bij kanker, hij is opgegeven, laat ik het zo maar zeggen. Dus we moeten het gewoon helemaal zelf uitzoeken van hoe we het gewichtsverlies kunnen aanpakken. Waar we nu ook mee bezig zijn, is eigenlijk de stresskant, de mentale kant. Want er speelt niet alleen gewichtsverlies bij Albert, maar hij is ook zijn geheugen aan het kwijtraken. Oriëntatievermogen, minder gevoelig voor, meer gevoelig voor stress. Dus allerlei ook mentale klachten. En we zijn nu ook aan het onderzoeken van of dit ook onze voorouders meegemaakt hebben, of dat daarmee te maken gehad zou kunnen hebben. En ik ben me nu aan het verdiepen, zeg maar, in dit boek. Dat is van Maarten Overzier. En die heeft helemaal uitgezocht, dat is een regressietherapeut. Hij heeft helemaal uitgezocht van hoe de oorlog en bijvoorbeeld hoe het katholieke geloof door kan van problemen die onze voorouders daar gehad hebben, hoe dat kan doorwerken in de gezondheid, hè, van latere generaties. En daar wordt bijvoorbeeld ook aangegeven dat bijvoorbeeld de hongerwinter, hè, als jouw voorouders daarmee te maken hebben gehad, hoe dat dan kan doorwerken. Hè, dus dan kan je dus allerlei klachten dus krijgen, hè, zoals bijvoorbeeld gewichtsverlies. Dat is volgens mij ook, zou dat een hele belangrijke sleutel kunnen zijn, hè? Dus als je hiermee te maken hebt. Hier wil ik het eigenlijk bij laten. Dus dat is, zeg maar, in aanvulling. Ja, we zijn, dat vind ik nog wel aardig ook om te melden. Dus voor Albert zijn we ook wel, hebben we veel gehad aan de vorige keer. Zijn we ook aan het onderzoeken van of beweging ook hem verder kan helpen. Want hij heeft waarschijnlijk ook nu te maken met afbraak van spierweefsel. Want hij weegt 45 kilo. Nou, voor een man is dat echt heel weinig. En normaal gesproken woog hij 57 kilo. Dat is ook niet zo heel veel. Maar 45 is echt, dat is echt ondergewicht. En het andere is dat we ook met deze rijstproteïnepoeder bezig zijn gegaan. Die was door Kees Ree aangeraden. We merken wel toch al iets verbetering. Niet in het gewicht, maar wel, zeg maar, in de mentale klachten. Mooi, daar wil ik het mee afsluiten. Ja. Dankjewel. We hebben een vraag gekregen over of je adviezen hebt voor voedingsadviezen bij hormoontherapie. Ja, ik heb natuurlijk zelf ook een hormoonbehandeling gehad voor 5 jaar. En daar heb je eerder met het tegenovergestelde te maken, met dat je aankomt. Ik had dus na afloop van de chemobehandeling ben ik meteen doorgegaan
met die hormoonbehandeling. Ik was bij, bij de chemobehandeling was ik zo'n, ik denk zo'n 6 kilo afgevallen. Ik woog onder de 50, 49 ongeveer. Terwijl ik normaal ongeveer zo'n 56 woog. Of 55, 56. Maar na de hormoonbehandeling ben ik echt boven de 60 uitgekomen. Dus toen was er in ene keer 12 kilo bijgekomen. Dus ja, ik weet niet als degene die de vraag heeft, even de vraag wil specificeren. Want heeft die persoon dan te maken met ondergewicht? Even kijken. Nee. Ik vraag het ook niet voor mezelf, maar ik vraag het voor mijn partner. Ja. En die heeft prostaatkanker en die gebruikt, of die krijgt hormoontherapie. Ja, en die heeft te maken met ondergewicht daardoor. Nee, die heeft niet, nu niet te maken met ondergewicht, maar wel met dat hij wat zwaarder wordt inderdaad. Maar ik hoor, doe je hè, met hormonen, als je hormonen... Ja, oké. Nou ja, dat mijn ervaring dus is en wat ik ook heb begrepen, want ik ben ook bij een overgangsconsulente geweest en bij de oncoloog navraag gedaan daarover. Het eerste, ja, dat is ook bij vrouwen, hè? Dus hoe het bij mannen zit, dat weet ik dan niet precies. Maar bij vrouwen is het zo van als je nog niet in de overgang bent, en dat was bij mij zo. Ik had ook echt nog helemaal geen enkele overgangsklacht gehad. Dan gaat, zeg maar, je oestrogeenniveau gaat dan bij de start van een hormoonbehandeling in één keer keldert die naar beneden. Dus van het normale niveau in één keer zo. En dan krijg je dus echt enorm veel klachten. En daar heb je dan ongeveer een half jaar mee te maken. En dan stabiliseert het zich. En dan verdwijnen de klachten langzaam aan. En het is natuurlijk dat 1,5 jaar heel vervelend. Maar ja, als, ik, voor mij gaf het wel, zeg maar, ja, de wetenschap dat het dan een half jaar duurt. Ja, dat maakte dat ik het vol kon houden. Ja, maar ik weet niet hoe het bij mama zit. Dat weet ik niet. Nee, want dat is toch een andere situatie. Oké, nou dat hoopte ik dat je dat wist, maar dat weet je niet. Ja, nee. Oké, nou dankjewel voor het meedenken in ieder geval. Ja, graag gedaan. Zijn er nog andere vragen voor Marjan? Naar aanleiding van haar verhaal over ondergewicht. Nee, ik denk dat het ook heel helder was, Marjan. Dankjewel. En wie weet komen er straks nog wat vragen. Ja, graag gedaan. Ja. Dan wil ik graag doorgaan met het woord te geven aan je collega, Veronique van Zeeland. Ja, goedenavond. Hallo. Hi, Estelle en Marjan. Ik ben Veronique van Zeeland en ik heb ook net als Marjan de opleiding tot natuurvoeddeskundige met de medische basiskennis gedaan. En ik heb een praktijk gehad voor voedingsadviezen. Die heb ik inmiddels afgesloten. Maar ik ben al wel een heel aantal jaren actief bij de Moerman-vereniging met het verzorgen van workshops, opleidingen en het opnemen van de informatietelefoon op de maandagochtend. Dus als een van jullie die misschien een keer gebeld heeft, dan hebben jullie mij aan de lijn gekregen. En Estelle heeft mij gevraagd om hier vanavond ook iets te vertellen. En ik kan het helaas ook vanuit twee gezichtspunten vertellen. Ik kan iets vertellen over de ervaring die ik heb in het geven van de adviezen aan leden van de Moerman-vereniging bij het telefonisch spreekuur. En ik kan helaas ook iets vertellen als moeder van een dochter die 3 maanden geleden de diagnose borstkanker heeft gekregen. En die gelijk stevig in het behandelcircuit moest stappen. En nou, daar heb ik haar vanmorgen met haar nog aan de telefoon ook nog weer even over zitten praten. Dus dat wil ik jullie dan ook meegeven als mijn persoonlijke ervaring. Aan de telefoon, de informatietelefoon, dat zijn natuurlijk wat kortere gesprekken. Ik heb niet een heel begeleidingstraject. En er komen diverse vragen langs. Maar de vraag naar van hoe kan ik ervoor zorgen dat ik op gewicht blijf, die komt ook zeer regelmatig langs. En
Wat ik dan in een kort bestek eigenlijk altijd probeer te doen, is even met de vragensteller heel kort en bondig toch even het dagmenu langslopen. Omdat daar soms toch gewoontes in zijn of aannames bestaan die je heel makkelijk kunt veranderen als je begrijpt waarom dat zo is en waarom je het zou kunnen veranderen. Er zijn bijvoorbeeld heel veel mensen die vanuit eerdere gedachten aannamen de alle magere zuivelproducten gebruiken. Nou, daarvan is het advies dan al snel van gebruik het zo volwaardig mogelijk, het voedingsmiddel, zodat je ook wat extra van de vetten binnenkrijgt. En gebruik ook echt de roomboter en de olijfolie die in het Moorman dieet worden aangeraden om te gebruiken. Ga dat niet weghouden of wees daar niet al te zuinig mee. Dat blijkt ook vaak nogal het geval te zijn. En wat ook het advies is, vaak gewoon ook van alles meer eten. Omdat mensen hun voedingspatroon in de loop van heel veel jaren hebben opgebouwd en een gewoonte hebben gehad van ik schep gewoon zoveel op en ik eet mijn ontbijt in die hoeveelheid. En als ik er dan naar vraag, dan blijkt het vaak dat de mensen zeggen van ja, maar ik heb eigenlijk best nog wel trek in meer. En ergens moet er dan toch nog iets in de gedachte, in de gewoonte veranderen dat het prima is om dan nu ook echt meer te gaan eten. Omdat het lichaam dat nodig heeft. Maar er zit ook heel veel routine in ons voedingspatroon, waardoor mensen soms even een zetje nodig hebben of er even gewoon over willen hebben van ik ga toch niet te veel van de verkeerde dingen eten. Dus dat is vaak ook al een aanzet tot een verandering van het voedingspatroon die je op een vrij eenvoudige manier gewoon meer voedingsmiddelen, meer voedende producten kan eten. En waar ik ook altijd naar vraag, heel bewust, is naar het gebruik van peulvruchten. De groene ert staat natuurlijk bovenaan in het Moorman dieetverhaal. Maar door heel veel mensen die toch bewust kiezen voor een ander voedingspatroon, wordt die ook nog wel eens vergeten. En dan wordt er wel veel granen en rijst, ook de goede granen, de haver en rijst bijvoorbeeld, gegeten. Maar die peulvruchten die willen wel eens vergeten worden. En dan kom je toch in de situatie dat je wel veel rijst, granen, eiwit eet, maar het aminozuurprofiel van de granen, dat is wat minder effectief voor het opnieuw opbouwen van verloren eiwitstructuren, spieren en dergelijke, als je dat alleen maar uit dat rijst moet halen. Dus de combinatie met peulvruchten zorgt ervoor dat het aminozuurprofiel completer is, waardoor je effectiever gebruik kunt maken daarvan. Even, als het wel al te cryptisch klinkt, bijvoorbeeld in rijst, daar zitten wel alle aminozuren in, maar het aminozuur lysine zit er in een hele lage hoeveelheid in. En methionine en cysteïne zitten dan weer een hele hoge hoeveelheid in. En bij de erten is dat precies andersom. En daarmee breng je als het ware het profiel van je aminozuren in balans, waardoor de effectiviteit van de eiwitten die je eet hoger is. Dat is een heel technisch verhaal, maar als je kijkt naar het Moorman dieet, is dat ook eigenlijk een essentieel onderdeel daarvan. Maar dat wil ook nog wel eens over het hoofd gezien worden. Dus dat zijn eigenlijk al een viertal aanwijzingen die je in een kort tijdsbestek, in een kort telefoongesprek, mensen al kan brengen naar nog eens een keer goed te kijken naar hun gewoontes in het voedingspatroon en op welke manier ze daar dus meer calorieën en meer benutbaar eiwit aan toe kunnen voegen, wat hun voedingstoestand en verdere afname van gewicht en hopelijk misschien wel zelfs toename van gewicht kan bevorderen. De verdere afname kan stoppen en eventueel toename kan bevorderen. Dus dat zijn eigenlijk al heel, heel toegankelijke stappen die door veel mensen nog gezet worden, moeten worden. Tenminste, die ik aan de telefoon krijg. En dan is dat de theorie of het verhaal. En dan
is onze dochter 3 maanden geleden, heeft ze de diagnose borstkanker gekregen. Dat was al een flinke tumor op het moment dat ze het zelf ontdekte, want ze is nog redelijk jong, dus ze zat nog helemaal niet in het onderzoekscircuit. Ze moest daardoor gelijk aan de chemo en ging ook in gewicht achteruit. En zij vertelde, het was voor haar heel duidelijk en niet heel moeilijk om te stoppen met de dingen die niet goed zijn. Dus stoppen met alle suiker, stoppen met alle witmeel, alle makkelijke eetbare tussendoor gerechtjes en stoppen met alcohol. Dat is allemaal gelijk geregeld. Voor haar was het heel moeilijk om voldoende en zelfs meer te gaan eten. Omdat ze zegt bij de chemo, ze zegt, mam, alles smaakt naar karton. Hoezo ga je dan lekker veel zitten eten? Want het is allemaal gewoon, het smaakt allemaal nergens naar. Slijmvliezen die zijn aangedaan door de chemobehandeling. Dus speeksel produceren tijdens het kauwen is gebeurt ook amper. En ze had ook heel erg te maken met het feit dat ze per dag in de verschillende mentale en lichamelijke situatie was. Ze heeft ook nog tijdens de chemo wat andere complicaties gekregen. Dus elke dag was eigenlijk anders. Dus voor haar was het heel ingewikkeld om bijvoorbeeld van tevoren boodschappen te halen. Omdat ze op de dag zelf eigenlijk pas wist of ze trek had in een bepaald voedingsmiddel of niet. En ze vertelde bijvoorbeeld over het gebruik, het advies van de nootjes. Dat is trouwens ook nog eentje die sommige mensen ook vergeten om te gebruiken. De toegestaan hoeveelheid noten per dag. Maar ze vertelde dat ze de ene dag amandelen niet weggekauwd kreeg. Die werden op de een of andere manier heel droog in haar mond. Terwijl de walnoten dan juist weer beter bevielen. Die zijn natuurlijk wat zachter en wat olieiger van smaak. Dus daardoor was het voor haar heel lastig om voldoende te eten. Ze is dus ook nu al afgevallen en ze gaat zich nu ietsje beter voelen. Dus ze gaat nu weer nog meer haar best doen om meer te eten, de goede voedingsmiddelen. En in eerste instantie was ze ook, had ze het voornemen om maar bij 3 maaltijden per dag te houden. Zodat je daartussenin het lichaam even wat rust geeft. Zodat die aan de opbouw van de afbraak kan gaan werken. Maar daarmee had ze bij de maaltijden kon ze niet voldoende eten. Dus ze is nu ook weer toch tussendoortjes gaan eten. Avocado tussendoor. Wat lepeltjes amandelpasta, witte amandelpasta. En af en toe een zacht gekookt eitje. Vooral de wat vochtigere tussendoortjes. Die zijn wat smeuiger en wat beter te verdragen voor haar. Maar het is een hele klus. Omdat het gewoon heel ingewikkeld is om veel te eten als je totaal geen trek hebt, misselijk bent, slijmvliezen, speeksel niet goed werkt en alles naar karton smaakt. Dus dat is misschien voor jullie herkenbaar in bepaalde periodes. Dat het met alle goede adviezen en alle goede intenties het echt een uitdaging is om onvoldoende te eten. Dus haar vraag was vanmorgen zo van, oh, ik wil eigenlijk een lijstje hebben van hele simpele... Dat ze heeft hem nu zelf, is hem al aan het maken. Een lijstje van hele simpele tips. Wat tussendoortjes en recepten van niet meer dan 4 ingrediënten en niet meer dan 20 minuten bereidingstijd. Omdat de energie en het denkvermogen eigenlijk niet meer toelaat. Hoe graag ze van tevoren bijvoorbeeld wel zelf kookte, is dat nu gewoon ook eventjes heel erg afgenomen. En het advies wat ik soms geef is vraag naar mensen in je omgeving of ze je kunnen helpen. Nou ja, dat denken jullie misschien ook. En dat zou ik ook heel graag willen doen. Was het niet dat ze 700 kilometer bij mij vandaan woont. Dus dan is het wat lastig om gewoon de helpende hand toe te steken op dagelijkse basis. Dus dat is eigenlijk denk ik een combinatie van
aan de ene kant de ervaring dat er echt nog wel tips te geven zijn waar heel veel mensen wat aan kunnen hebben. Maar dat het soms ook in de praktijk heel weerbarstig kan zijn om je te houden aan de tips. Ook al weet je hoe belangrijk ze zijn en waar ze goed voor zijn. Dus dat even. Dankjewel, Veronique. Een verhaal, denk ik. Ja, dankjewel. Het kwam inderdaad ook net bij mij op, en dat hoorden we in de vorige sessie, hoorden we dat ook wel, van wat doe je bij verminderde eetlust? Want dat maakt het natuurlijk zo ingewikkeld. En hoe krijg je er dan toch nog weer voldoende voeding binnen? En en dat geef jij nu ook weer inderdaad dan in het geval van chemotherapie, ja. Wat voor een doorwerking dat heeft. Ja, ja. Ja. En dan is het ook, dat hoorde ik dan net ook weer vanmorgen even in het telefoongesprek, wat mijn dochter dan doet, echt stapje bij beetje de porties even overwegen, groter maken, voor zover mogelijk, als het smaakt, om dan ook gelijk het moment te gebruiken om er meer van te eten. Zodat je op dagen en momenten dat het echt niet kan, ja... Dat is het niet anders, maar zodra het enigszins kan, moet je als het ware dat ook benutten op voedingsniveau. Je energie. En ook natuurlijk nog weer voor andere zaken. Dus het is echt een zoeken en een afwegen daarvan. Ja, precies. En wat ik daarin ook terug hoorde, en dat hadden we de vorige keer ook al, dat hebben we ook opgenomen. Wat in de mail gezet in de uitnodiging van dat we een vraag hebben opgesteld in de vraagbaak. Een van de factoren ook stress is. He, dat het ook zo ermee bezig zijn van dat je niet verder afvalt. En hoe je dan genoeg voeding krijgt. En met dan ook nog de bijkomende complicatie van verminderde eetlust. Dat de hoeveelheid stress die het ook geeft. He, dat noemde Marjan net ook al. Ja. Ja, je moet er ook niet de hele dag mee bezig zijn met alleen de voeding, want er is nog meer. Je moet ook je energie gebruiken voor activiteiten die je nog kunt en wilt uitvoeren en je sociale contacten. Dus het is echt heel erg schipperen met de inzet van je energie en je dag. Ja, precies. Ja. Ik heb hier één vraag. Bij Moorman wordt vlees, dierlijke vetten, afgeraden. Dus ik ben zo goed als vegetariër geworden. Ik lust wel graag een stukje vlees. Maar ik heb ondergewicht. En wat is in deze handig? Ik eet wel pulvruchten. Toch moet ik toch weer wat vlees gaan eten. En het is iemand met uitgezaaide darmkanker. Ja, dan zou mijn eerste vraagverwijzing zijn van als er een behandelend arts is die daar, een DTD-arts, of die daar dan iets over heeft gezegd, kan zeggen. En als je vlees gaat gebruiken of vis, dat zou dan meestal toch de eerste aanwijzing zijn om te kijken naar de aanwijzing van de NTTT-dieet. Waarin je dus 2-3 keer per week een stukje vis of wit vlees gebruikt. Omdat andere vleessoorten niet aan te raden zijn in deze situatie, denk ik. Ja. Dat je hoeft natuurlijk niet per se vlees te eten, maar om je herstel te verzorgen, zou het wel heel heilzaam kunnen zijn om, al is het maar een korte periode, wat vis en witvlees te gebruiken. Ja, helder. Mag ik dat aanvullen? Ja. De mevrouw zegt dat ze pulvruchten eet. En wat Veronique ook zei, eet daar granen bij. Want die combinatie die zorgt dus inderdaad dat het eigenlijk een soort van 1 plus 1 is 3. Dat je veel meer eiwitten opneemt. Meestal is dat voorzien door brood of rijst. Rijst. Ja. Goeie tip. Ja. Ja. De vraag is ook, moet je de groene erwten heel eten of mag je ze ook wat pureren? Nee, daar mag je allemaal heerlijke culinaire variaties mee doen. Ze staan in het Moorman verhaal als de ertensoep, die natuurlijk ook gemaakt is van de gepureerde erwten. Maar je kunt er ook gewoon heerlijke broodsmeersels van maken, spreadachtige, waardoor je er pureert met wat olijfolie erdoor, eventueel wat smaakmakers. En dat kan je
op je boterham gebruiken of als bijgerecht bij een warme maaltijd. Op allerlei manieren kan je de peulvruchten gebruiken. En dan de hele groene erwten, dat roep ik er dan altijd bij. Om verwarring te voorkomen dat de mensen niet dan kiezen voor doperwtjes of splitwerwten. De hele groene erwten gebruiken, garen en dan verwerken, pureren, wat dan ook. Ja, ja, dankjewel. Nou, Rieneke die heeft de volgende vraag al opgepakt. Of het, dat het fijn zou zijn als in uitzet wat eenvoudige recepten opgenomen worden. En daar kunnen Veronique en Marjan vast van dienst in zijn. Dus dat wordt weer een mooie samenwerkingsactie. En Rieneke schrijft, het gaat weer onder de aandacht gebracht worden. Het is altijd al het uitgangspunt, maar bij deze wat meer aandacht. Oké, als er verder geen vragen meer zijn, dan wil ik het woord geven aan Manon. Manon, jij was er vorige keer ook bij. Ja. En toen heb je jouw visie gegeven, eigenlijk ook aan de hand van Moorman. Hè, van het Moorman-dieet. En we hebben je gevraagd, omdat we weten, je hebt ook een half jaar gewerkt met patiënten met ondergewicht. Ja. En daarin heb je natuurlijk regulier de adviezen heb je meegekregen, ook van je opleiding. En je bent zelf ook eigenlijk wel een beetje aan het zoeken van, goh, wat past bij mij qua adviezen en wat zie je ook? Wat heb je gezien, wat werkt? Ja. Lijkt dat goed? Ja, ongeveer. Want Moorman is natuurlijk wat werkt. Ja, ik zal heel even kort nog zeggen wie ik ben. Misschien zijn er mensen die er nog één waren. Ik ben diëtist. Ik ben 1,5 jaar geleden afgestudeerd. Eigenlijk kwamen meerdere motivaties samen. Maar het belangrijke daarvan was dat ik graag de reguliere kennis wilde van de complementaire geneeswijze. Dat er natuurlijk heel veel wordt beweerd in allerlei media. Ik eet zelf wel helemaal natuurlijk. En dus het is altijd een balanceren, want ik moet natuurlijk reguliere adviezen geven. Dus deels ben ik daartoe verplicht. Ik mag dat combineren met mijn eigen ervaringen, dan ben ik nog steeds evidence-based. Maar goed, die zijn pas kort, want ik ben pas 1,5 jaar geleden afgestudeerd. In die tijd heb ik inderdaad, dus ik ben ook nog niet helemaal thuis in Moorman. Ik ben me natuurlijk nu aan het verdiepen steeds meer. En ik heb ook een jaar opleiding voor moleculaire geneeskunde achter de rug. Ik doe zelf al 20 jaar in die richting ben ik aan het zoeken en aan het lezen en aan mezelf aan het toepassen. Dus ik heb wel wat kennis opgebouwd, gelukkig. Alleen Moorman nog niet. En het lastige is met ervaring wat werkt. Wij weten uit de reguliere diëtetiek dat dus de medische voeding helpt bij ondergewicht, zeg ik specifiek. Want daar zitten heel veel eiwit en heel veel calorieën in. Daar is natuurlijk Moorman, gaat er, is gewoon geen suiker. Weet je gewoon, suiker natuurlijk voeding is voor kanker. Dus eigenlijk willen die suiker willen we natuurlijk helemaal niet. En ook met de eiwitten die zo belangrijk zijn bij ondergewicht. Daar zal ik ook nog wel kort even iets over vertellen. Een kleine samenvatting geven. Als je dus ziek wordt, wat Marjan al zei, dan breek je heel veel eiwitten af, spieren af. En dat zijn je eiwitten, dus die moet je opnieuw aanvoeren. En het ondergewicht is heel moeilijk om dat bij te krijgen. Dat kun je misschien wel tot staan brengen, maar het bijkrijgen is moeilijk. Maar de spierkracht die zou je wel kunnen verder opbouwen. Of die helemaal terugkomt, is de vraag. Maar daar kun je wel wat aan doen. En dat is onder meer door eiwitten, maar ook door calorieën te eten. Door de eiwitten buiden en de beweging samen, bouw je spierkracht op. Als je voldoende eet in calorieën, maar je beweegt niet, dan ga je de eiwitten die je nodig hebt voor je spieren, ga je gebruiken als brandstof. Dus daarom zijn de calorieën daarnaast ook belangrijk. Dat heb ik denk ik vorige week niet helemaal goed benadrukt. Ik heb het namelijk over de eiwitten gehad. Dus als je die calorieën niet eet, dan ga je dus de eiwitten gebruiken als brandstof en bouw je geen spieren op. Als je wel genoeg eet in calorieën, maar je beweegt er niet bij, dan is de kans weer groot dat de spieren worden omgezet in vet. Want die kunnen dan niet, je hebt dus beweging nodig om die eiwitten op te slaan. Dus je moet eiwitten en calorieën eten. Dus dat is eigenlijk het belangrijkste om aan te komen. Dan heb ik het niet over de kanker. Dat is natuurlijk het Moorman aan de andere kant weer aan. Ervaring en professionele zoek, dat is natuurlijk lastig, omdat ik zo kort ervaring heb. Ik heb wel natuurlijk gezien mensen
niet iedereen wil natuurlijk aan de medische voeding. We hebben natuurlijk ook patiënten gehad die wel geïnteresseerd zijn in natuurlijke voeding. Die zeggen, ik wil het niet, ik wil gewoon op andere manier eten. Dus met moerland is het inderdaad lastiger, omdat je geen dierlijke eiwitten eet om die eiwitten op te bouwen, om die spieren op te bouwen. Even kijken. Mijn zoektocht is eigenlijk meer privé, is dat ik ook gekeken heb, wat kan ik, wat zal ik, wat bij mij is het langzaam, kijk, ik had natuurlijk geen noodzaak, was geen kanker in mijn omgeving, maar mijzelf ook niet, waardoor ik zelf die zoektocht heb gedaan, zeg maar, naar die natuurlijke voeding. Maar kijk wat kan, want daar zei net Marianne ook, Veronique, haar dochter heeft besloten om tussendoortjes te gaan eten. Soms is niet alles mogelijk, stel prioriteiten. Dus kijk wat je zelf kunt. Je kunt misschien niet zien alle energie om volledig te koken. Kijk dus waar de prioriteiten liggen. Wat je wel kunt. Wat je kunt zeggen, ook financieel. Want niet iedereen kan biologisch eten bijvoorbeeld. Alles biologisch kopen. Kijk dan wat je wel aan kunt. Maak een verbonden keuze daarin. Dus waar je zelf achter staat, denk ik ook heel belangrijk. Als je niet alles kunt doen, of als je dus worstelt met, ja, ik heb geen tijd, of ik heb echt helemaal geen energie, en ik heb geen mensen om me heen die mij kunnen helpen. Bij kanker wil je natuurlijk liefst radicaal die keuze maken, zeg maar, totaal om. Maar het is gewoon soms lastig, dus daar moet je stappen inzetten, zeg maar. Maar wat ik eigenlijk daarin ook wil zeggen, van kijk ook, ik heb vorige week uitgelegd, zeg maar, hoe je dat uitgebreid hoe je het kunt doen. Dat staat op de website. Dat staat dus ook op het webinar terug te horen. Er komt ook een lijst, en ik weet nog niet of die in uitzicht komt. Het is me eigenlijk niet bekend. Ik ben een Excel-sheet aan het maken, een tabel waarin staat welke producten. Dan kun je zelf per portie het aantal eiwitten en calorieën bekijken. Dus dan kun je echt goed kijken van waar zitten nou veel eiwitten in en waar zitten nou geen eiwitten, of minder eiwitten in. De ene zuivel is de andere niet. Wit vlees en vis zitten inderdaad wat meer eiwitten in. En kip bijvoorbeeld zit ook echt heel veel eiwitten in. Dus als je dat kunt eten of wil eten, dat is natuurlijk de vraag. Karnemelk is natuurlijk heel erg aanbevolen, zit er wel veel minder eiwitten in. En soms kan het zijn dat je op korte termijn voor de ondervoeding, net ook wat Veronique en zowel Marianne ook zei, soms wat los moet laten. Omdat echt ondergewicht en ondervoeding ook, daar kun je ook aan doodgaan, zeg maar. Op korte termijn moet je ook herstellen. En dus kun je me voorstellen dat je zegt, ik ga iets ruimer zitten in mijn binnenmoerman. En dan dus dat je wat harder opknapt, ook als, dat je ook wat minder verzwakt gaat voelen. Spieren kunt opbouwen. Laat ook niet alleen maar dingen weg. Ga niet uit. Kijk, oh, dit mag ik niet, maar zorg dat je volwaardig blijft eten. En zorg vooral ook dat je vetten blijft eten. Want die vetten zijn de calorieën. Dus wees ruim en scheutig met wat net ook Marianne en Veronique zei, met de roomboter. Veronique vroeg met de roomboter, olijfolie. Doe het door dingen heen, doe het door de soep, doe het door je groentesmoothies. Wees daar niet zuinig in. Dus ga niet alleen maar dingen weglaten. Waar je een regulier diëtist goed voor kunt gebruiken, dan hoor ik heel veel mensen natuurlijk denken, oh, dat wil ik eigenlijk helemaal niet. Maar die zijn wel heel goed, en vooral de diëtist in het ziekenhuis, als je in het ziekenhuis nog komt, in het berekenen van energie- en eiwitbehoeften. Ze hebben verstand van alle onderliggende ziektes, wat er voor nodig is, wat er energie en eiwitten voor nodig zijn. En zij kunnen er ook bij helpen. En als je aangeeft vegetarisch te eten, dan kom je al een heel eind met reguliere diëtist. Je kunt natuurlijk zeggen, ik eet volgens Moerman, dat is niet van vegetarisch. En ze kunnen helpen met hoe je dan dingen kunt combineren of wat je dan kunt doen. Dan is het ook een maatgesneden advies. En dan kom je niet met alles overeen, want dat is natuurlijk niet. Zij zullen misschien de margarine adviseren. Dan zeg je, nou, ik eet gewoon roomboter. Maar je kunt wel samen wel een eind komen. Als je dan in je achterhoofd houdt van, oké, ik ga daar niet alles halen, maar ik haal er wel een deel. En dan heb je 3 uur vergoeding van een diëtist. Dus het is zonde eigenlijk om die niet te gebruiken. En dan zou ik kiezen voor een diëtist, dus het liefst uit het ziekenhuis, of eentje die gespecialiseerd is in ondervoeding, of gecompliceerde dingen, of met kanker uiteraard.
En zij kunnen ook spierkracht meten. Want je kunt met, door spierkrachtmetingen kun je ook weten of je spierkracht toeneemt na de verloop van tijd. En dus een stukje eigen gevoel ook, hè? Neem je conditie toe. Kun je beter opstaan, trap lopen, fietsen, wandelen. Of misschien een potje openmaken zelfs. Of een verpakking openmaken met je handen of iets oppakken. Dan kunnen zij meten zonder dat het gewicht, als het gewicht niet toeneemt, dan kun je het daaraan wel meten. In het geval. Ook in een aantal ziekenhuizen kun je volgens Boerman eten. Ik weet het volgens mij Renier de Graaf, omdat hij niet een aantal jaren geleden kon dat. En ik weet ook dat ze daar toen een schouders ophalen. Ja, sommige mensen willen dat nou eenmaal. Nou, trek je niks van aan. Bestel het op die manier. Ik weet niet in hoeveel ziekenhuizen het kan en waar. Maar dus het kan in ieder geval. Ook voor de hulp. Volgens mij, en ik weet niet of het nog steeds zo is. Er zijn vrijwilligers van Moerman die volgens mij ook helpen met maken van groentesmoothies en zo. Maar ik kijk er ook even Estelle aan of dat ook nog steeds zo is. Nou, we hebben sowieso kookdocenten en kookworkshops vanuit de MMV. Dus daarin komen dat soort dingen ook zeker aan bod. Ja. Maar goed, mensen die al ziek zijn en die er de energie niet voor hebben, zeg maar. Zijn er ja, ook nog... daar zijn we mee bezig om te kijken of we daarin online het kunnen organiseren. Ja, dus niet meer fysiek, zeg maar, mensen thuis die echt die smoothies ook krijgen, zeg maar. Iemand die ze voor ze maakt. Ah, op die manier. Oeh, dat zou ik niet weten. Dat zou ik niet weten. Annemarie, weet jij dat of dat nog is? Of misschien jullie? Ja, dat, waarschijnlijk doel je op de buddies. Dat is een groep vrijwilligers die inderdaad beschikbaar zijn om bij mensen niet permanent alsmaar. Maar dat kan in sommige gevallen wel ontstaan. Maar in ieder geval een aantal keer langs gaan en mee te helpen, mee te denken over de praktische invulling van en de obstakels waar je tegenaan loopt. Die groep is niet zo heel groot, maar hij bestaat nog wel. Dus als mensen daar behoefte aan hebben, dan is het altijd de weg om via het Centraal Bureau, via Elke of Nanda, aan te geven dat iemand daar behoefte aan heeft. Dan kunnen zij kijken of ze kunnen koppelen. Ja, de buddies bedoel jij. Ja, die bestaan nog, dat klopt. Ja, zeker. Wat ik verder... want de oncoloog die weet vaak wel welke met suppleren. Er zijn wel sommige supplementen die werken, daar werkt de chemo niet bij. Dus ga pas op wel op eigen houtje suppleren. En ik neem aan dat de NTTT-arts dat ook weet. Maar ik weet niet zeker of hij kent zich van alle medicijnen. Maar dat, ja, dus wees daar wel bewust van. En wat ik vorige week ook nog heb genoemd, en dat is niet nagekeken volgens mij door iemand van Moerman, zover ik weet, op de ledendag, de laatste ledendag, stond er een stand met aanbieders van Maltison, M-A-L-T-I-S-O-N, dat is een drink- en zondevoeding, en die is lichtverteerbaar, biologisch, duurzaam geproduceerd, en daar zitten geen suikers in, geen toegevoegde suikers in. Vooral eiwitten en zo. En is het ook met hoge vezels. Er zijn volgens mij wel 3 voor volwassenen. Ik heb ze zelf ook niet helemaal nagekeken, want ik heb ook niet alle verstand van Moerman. Ik ben er helemaal in. Er zit bijvoorbeeld ook high oleic zonnebloemolie in. Dus het zou fijn zijn dat Moerman die nakomt. Maar dan heb je in ieder geval, als het wel nodig is, is er wel drinkvoeding, zeg maar, die een stuk gezonder is. Veronique en Marjan willen reageren. Oh ja, Marjan en ik willen waarschijnlijk hetzelfde zeggen, want wij kennen degene vanuit onze opleiding die dat ontwikkeld heeft, dus dat is echt een heel goed product. Oh echt? Oh, okay. Ja, het is echt een heel goed product. Oh. Ja, ik heb ook gezorgd dat ze in contact komen met de MNV, omdat ik in mijn praktijk dus regelmatig tegenaan loopt dat mensen die Nutrilon aangeraden kregen. En die willen dan graag iets anders. Die willen die Nutrilon niet. Ja. Maar het probleem is wel dat het dus niet vergoed wordt. Ja. Dus dat is echt heel jammer. Ja. Ja, Nutricia die heeft het alleen recht. Die heeft het monopolie. Ja, en die Nutricia, de meerdere aanbieders, hoor, dan in Nutricia. Ja, maar Nutricia die ligt aardig... Je wordt veel voor aangeboden, ja, dat klopt. Er wordt veel aangeboden, dat wordt veel geadviseerd, zeg maar. Ja.
Maar voor wie het weer naar vraagt of wie het graag wil gebruiken, dan is het zeker een heel goed product. Ik kan het natuurlijk zelf niet. Kees kende het vorige week niet, dus ik ben blij om dat te horen. Ik, jammer genoeg was ik al weg bij het bedrijf toen ik hier achter kwam. Ik had ook patiënten die het niet wilden, dus ik, het is heel mooi. Fijn te horen dat het goed is, goed werkt. Ja. Dus dit is een beetje mijn, dit is een beetje mijn verhaal en adviezen eigenlijk. Ondergewicht en Ja, sorry. Ik was eventjes de website aan het opzoeken van Maltison. Dus die staat, de Duitse en de Nederlandse staan nu in de chat. Nee, ja. Het is een Duits bedrijf. Oh, dus die Nederlandse website die is er niet meer. Oh, oké. Je moet op de Duitse website kijken. Ja. Maar volgens mij zijn het wel Nederlanders, hè? Want er bestaat... Ja, zijn Nederlanders. Ja. Want het is een docent van Veronique en mij. Ah. Die heeft lesgegeven op de opleiding voor natuurvoedingskundige. Ah. Hij is diëtist, natuurdiëtist. Maar hij woont in Duitsland. Dus, en in Nederland is het niet verkrijgbaar. Maar het is wel te bestellen via de Duitse website. En dat heeft te maken met het feit dat in Nederland er niet zo heel veel toegelaten wordt buiten een bepaalde, niet nader te noemen, leverancier. Ja. En in Duitsland is daar iets meer ruimte voor, dus vandaar. Ja. Okay. En ze zijn er wel mee bezig, want ze moeten dan aan bepaalde voorwaarden voldoen. Dus ze hopen op een gegeven moment wel toegelaten te worden. Maar goed, nu is het nog niet zover. Ja. Mooi, goede tip. Ja, fijn. Ja. Dankjewel Manon voor jouw bijdrage. Ik kreeg nog van Marianne de toevoeging van zuivel zit wel in het Mormon dieet en dat is ook dierlijk eiwit. En met mate kip en vette vis passen ook in het NTTT dieet. Ja, dus het is niet dat het helemaal niet mag, maar voor de mensen die vegetarisch zijn of veganistisch zijn, is het natuurlijk een uitdaging. Dat is een beetje de conclusie. En Marjan, Veronique en Manon. Ja, van veganistisch, vegetarisch, het gaat er nog, maar veganistisch is dat echt van uitdagingen. Ja, exact. Ja. Ik sprak laatst ook iemand die inderdaad de diagnose had gekregen en aan de chemotherapie moest en meteen volkomen veganistisch werd voor zichzelf om te ondersteunen. En dat de artsen zeiden van ja, maar blijf alsjeblieft wel eiwitten eten. Dus dat zijn natuurlijk lastige dingen. Ja. Dankjewel. Zijn er nog vragen voor Marjan, Veronique, Manon? Geen vragen meer? Ja, er is nog één vraag in de chat. Biologisch rundvlees. Past dat niet in het NTTT-dieet? Nee, het rood vlees past niet in het NTTT-dieet. Dus of dat biologisch is of niet, dat maakt niet het verschil. Maar het gaat echt om het rood vlees. Zeg ik dat goed, Marjan en Veronique? Ja, oké. Okay. En nog een vraag over die proteïne vegan shakes. Dat zei Marjan volgens mij in het begin. Je noemde het in het begin de rijstproteïne. En ik ben bekend met de echte proteïne van Maltison. Dus niet Maltison, maar Maltison, dubbel T. Dus die zijn uit vegan. Die kun je shakes van maken. Ja. Ah ja, ja. Ja. En fijn Manon dat je met die lijst bezig bent. Want die zou je ook nog met Kees, geloof ik... Heeft er al naar gekeken. Ja, ja super. Ja. Ja, dus dat is gewoon een lijst met voedingsmiddelen. Ja, die eiwitrijk zijn. Waar je dus die eiwitrijk zijn. Ja. In Boerman, er staan één of twee dingen in die dan om te kunnen vergelijken. Zeg maar die zijlings eigenlijk net niet aanvullen worden. Maar om te kunnen kijken wat als ik een portie neem, hoeveel eiwitten neem ik dan in? Zeg maar. Ja, dus precies. Kun je gaan tellen. Dus als je bij een diëtist zou komen, kun je ook zelf gaan tellen met die eiwitten. Ja, exact. Er is nog één vraag ook of gefermenteerde tofu een goed eiwit is. Veronique of Marjan, denk ik. Marjan knikt al. Ja, denk ik. Gefermenteerde tofu, dat is inderdaad iets relatief nieuws. Dat heet veto.
En dat is inderdaad ook een goed eiwit. Ja, zeker. Tempeh ook. Is ook een gefermenteerd sojaproduct. Alle andere soja, of de niet gefermenteerde sojaproducten, die zijn wat minder aan te raden. Zeker ook bij hormonale, hormonale kankers. Ja. Oké, okay. Ja. En zijn linzen vergelijkbaar met groene erwten? Ja, is op zich ook past ook goed in het dieet. Ja, is ook mag ik daar dan altijd de aanvulling nog even bij geven? Ja. Dat je bij linzen ook de keuze kunt maken. Net als dat je bij groene erwten, je de hele groene ert en je hebt splitert. En zo heb je bij linzen ook heel veel, als het ware, splitertlinzen. Dat zijn dan die halve rondjes. Dan heb je alleen het zetmeellichaam van de lins. En dan, als je linzen gebruikt, moet je ook het hele, de hele linzen, gedroogde linzen, kiezen. Dus dan moet je even kijken naar het type linzen. Heb je dus een heel product of heb je een half product? En het halve product is nog minder dan de helft, want dan heb je alleen nog maar het zetmeel uit de linzen. En de zemel en het kiemlichaampje is dan weg. Dus als je het kiest voor linzen, even kort samengevat, kies dan ook de hele linzen. Ja. En daar geldt hetzelfde voor, denk ik, als met de groene erwten, dat het beste werkt in combinatie met... Altijd. Nou, en dat hoeft niet per se in dezelfde hap te zijn, maar dat je wel over de dag heen zowel... makkelijk kan het zijn om het in één maaltijd te doen, maar als dat niet lukt, dan mag het ook over twee maaltijden, dat je dus graanproducten en peulvruchten gecombineerd eet op één dag volwaardig eet. Zeker op één dag volwaardig eiwitprofiel binnenkrijgt dan. Aminozuurprofiel. Ja. En kikkererwten zijn ook hele geschikte peulvruchten. Hè? Dus het mag ook best wel iets ruimer. Het hoeft niet alleen groene erwten te zijn. Dus wissel vooral ook lekker af. Zelfs. Ja, variatie is ook belangrijk. Hè? Moet ik andere voedingsstoffen binnen te krijgen. Ja, en ik kan me voorstellen dat het daarin ook belangrijk is dat je smakelijk eet. Het eten, ja. Als het soms zo moeilijk is, hè? Ja, ja precies. Ja. Er wordt hier ook nog gevraagd of gans en eend goede eiwitten zijn. En of ik denk dat de vraag misschien ook wel is of, of dat dus witvlees is. Ja. Ja, gevogeld, hè? Dat is eigenlijk het witvlees, is gevogeld. Hè? En dan is het... Ja, de kleur is niet het belangrijkste. Nee. Want rood vlees, varken is ook rood vlees. Dus rood vlees is eigenlijk alles wat niet vliegt. Zo komt het ongeveer. En niet zwemt. Dat is rood vlees. Ja, precies. Rood gebakken vlees. Het gaat ook niet om rosbief. Ook je doorgebakken rundvlees is rood vlees. Zeg maar. Ja, exact. Ja. Ja. En hennepzaad wordt hier gezegd. Daar zit ook eiwit in. Dat is ook in de lijst, ja. Maar hennepzaad is volgens mij nog onbekend bij... Moet ik even mijn lijst kijken. Staat niet in het officiële Moerman... Voedingsmiddelenlijst. Nee, en alleen in de NTTT is het maximaal 1 theelepel per dag. En dat heeft te maken, dat staat op de website bij de voedingsmiddelenlijst. Waarom? Ik weet niet meer exact precies, maar het heeft volgens mij tegengestelde werking of zo. Maar daar weet misschien Marjan of weer niet iets van. Niet uit mijn hoofd. Nee, ik ook niet uit mijn hoofd. Nee. Quinoa, is dat een aanrader? Ook eiwitten. Maar voor de eiwitten wel, maar voor Moerman. Nee, jawel, maar dat past prima in het NTTT-dieet. Ja, zeker. Ja, dat is echt een aanrader, quinoa. Ja. Ja. En nou is het wel zo dat bij quinoa is ook belangrijk om goed te kijken of je met de volkoren variant te maken hebt. En die is tegenwoordig ook te krijgen. Oké, okay. Ja. En mooi. Dat is over het algemeen de quinoa die uit Nederland komt, want hij wordt ook hier geteeld. Dus tegenwoordig, ja. Nog beter. Duurzamer. Oké, dank jullie wel voor jullie bijdrage. Ik denk dat dit al weer ontzettend behulpzaam is geweest, zowel om te horen hoe anderen het ervaren en de tips die jullie daarin hebben kunnen geven. En eigenlijk wat jullie hebben gedeeld is typisch ook wat
Het idee is achter het zelfonderzoekprogramma om zowel met elkaar te kunnen delen als voor jezelf ook een beetje het tools te kunnen gebruiken om structuur aan te brengen in van hè, wat doe je al en waar zou je je op willen focussen. Zoals Peter al aan het begin aangaf, hè, organiseren we dit mede vanuit de MNV en van daaruit vanuit het platform Gezond Leven met Kanker, wat door de MNV geïnitieerd is. En zijn we heel erg getriggerd met dit thema vanwege de grote belangstelling ook en vanwege dus de veel voorkomende problematiek daarin, om te kijken naar van wat zijn mogelijkheden voor onderzoek op dit thema. Om zo iedereen weer ja, eigenlijk een stap verder te brengen in van waar hebben we het nou eigenlijk over en hoe kan je hierin voor jezelf dus zowel het afvallen een halt toeroepen als ook het weer op gewicht kunnen komen. En we hebben al heel veel tips voorbij zien komen. En het zelfonderzoekprogramma is eigenlijk een eerste stap daarin om voor ons ook te kunnen kijken van wat zijn nou de veel voorkomende thema's weer binnen ondergewicht bij kanker. Om zo te kijken van hey, wat zijn nou echt goede onderzoeksvragen hierin. En wat ik in het begin al zei, het zelfonderzoekprogramma is opgericht voor jezelf. Om te onderzoeken van, hey, wat doe ik al en wat kan ik er verder nog mee doen? Waar wil ik me op inzoomen? En daar hebben we een aantal tools voor ontwikkeld. En daar wil ik eigenlijk nog even jullie mee in doorleiden. Ik weet niet, Peter, of jij nog aan de hand van wat er nu verteld is, ook nog iets erover wil bijdragen of Annemarie. Anders ga ik naar het platform. Nou, er zit één dingetje wat mij. Maar dat komt door mijn mechanistische achtergrond. Het eiwitten eten en calorieën. En mechanistisch gezien is daar een interessante probleem bij, zeg maar, ongeveer bij kanker. Normaal als je niet eet, dan gaat jouw lichaam in meer groeihormoon maken om die eiwitten te besparen. En dat gebeurt niet bij kanker. En we weten niet waarom. Dus en het ligt niet aan de calorieën. Nee. Dus het is een mechanisme je lichaam die verbrandt natuurlijk eiwitten, die verbrandt zo weinig mogelijk eiwitten. Die gebruikt het natuurlijk alleen voor spieropbouw. Die verbrandt een beetje koolhydraten en een beetje vetten. En daar beweeg je en daar leef je van, zeg maar. En zodra je dus niet gaat eten, dus als je gaat vasten, stoppen. En dan niet 8 uur of 16 uur, maar echt boven de 24 uur. Dan gaat je lichaam meer groeihormoon maken. Waardoor jouw spierafbraak geremd wordt. En jouw spieropbouw, zeg maar, nou ja, normaal blijft, CQ verhoogd. En dat je je eigen reserve aan vet, zeg maar, gaat verbranden. En koolhydraten als glycogeen. En bij kanker gebeurt dat niet. En dat triggert mij inderdaad door de opmerking van, je moet dus en eiwit eten en calorieën. Ik denk wel dat het heel belangrijk is wat voor calorieën dat zijn. Dat het zeker geen koolhydraten zijn. Nee, maar als het vetten zijn, dan denk ik dat het nog interessant is. Omdat een van de afbraakproducten van vetafbraak in ons lichaam, dat zijn behoorlijke goede energiebronnen voor essentiële organen. Ja, nee, dus misschien dat de koolhydraten in vetten, de calorieën in vetten en eiwitten, ik denk dat van belang is en dat koolhydraten daar zoveel mogelijk uit moeten blijven. Ja, nee, eens hoor. Ja. Het risico, het is ook wel eens met, ik vind dat koolhydraten, helemaal geen koolhydraten meer eten als rijst en zo. Dat je natuurlijk ook je energie weer mist. Want ook, en ook dan ga je ook ketogeen meer eten. Wat natuurlijk ook alweer afvallen tot gevolg kan hebben. Dus dat is wel in gewicht dan, ja. Ja, maar, dat, ja, ja, maar dat is een andere afname. Hè? Dus als het puur ketogeen val je geen spier af, maar val je alleen maar vetweefsel af. He, dus daar is ook niet, dat is niet allemaal begrepen, daarom zeg ik, dat is een heel mechanistisch hoofddenken nu, hè, eventjes. Maar het is heel belangrijk, denk ik, voor het onderzoek van het klinische deel, eventueel wat er in onderzoek gedaan kan worden. Of daar is nog iets beter naar kunnen kijken.
Dus het gaat inderdaad niet om ketonen of dit, keto geen dieet promoten of dat soort dingen. Maar er zijn nog heel veel vraagtekens die we gewoon ook niet weten. En die ook zeg maar, de regulieren helaas niet weten. Zeg maar. Ja. Maar dat was het enige. Ja, dat wil je wel. Ja. Oké, dank. Ik ga kort eventjes rond in het platform om jullie de weg te wijzen. En we willen jullie van harte uitnodigen om op dit thema, wat we echt gewoon heel graag onder de aandacht willen brengen, binnen de MNV, maar ook breder, om deel te nemen aan het zelfonderzoekprogramma. Daarin is de vraag aan jullie om je verhaal te delen over ondergewicht met kanker. Wij hebben een aantal vragen in de vraagbaak gezet, die eigenlijk een beetje ook al opkwamen naar aanleiding van de vorige sessie. Daarin kan je jouw reactie geven, jouw associatie geven, jouw ervaring geven. En dat wordt heel erg gewaardeerd. Van de verhalen worden woordenwolken gemaakt waar we die we weer voor onderzoeksdoeleinden kunnen gebruiken. Er zal ook een vragenlijst nog komen, wat ook heel erg inzichtelijk kan gaan werken voor ons om te kijken van hey, wat is nou op dit moment het belangrijke thema's om verder onderzoek naar te gaan doen. En ik ga je even het scherm delen. Dat ik jullie kort het kan laten zien. Ik kreeg al vragen over het registreren. Normaal gesproken, ik ben hier ingelogd. En ik zal even uitloggen. Op het moment dat je nog geen login hebt op het platform Gezond Leven met Kanker, kan je hier bovenin, als je naar de website gezondlevenmetkanker.nl gaat, kan je hier bovenin je registreren. En dan kan je een wachtwoord aanmaken en dan kan je daarmee inloggen. Dus ik log in en dan kom je op deze pagina, dat is eigenlijk de introductiepagina. Hier bovenin heb je de verschillende tabsbladen met onder andere zelfonderzoek. En de groene bollen zijn de verschillende instrumenten die er zijn, waar je in kan werken. Dat zijn de online themagroepen. Dat zijn themagroepen waarin je met elkaar eigenlijk online om tafel kan gaan om dingen te bespreken op het thema ondergewicht bij kanker. Dus het is onze uitnodiging ook om daar ook deel aan te gaan nemen. En dan hebben we hier de paarse bol, dat is de zelfonderzoekprogramma's. En als je daarop klikt, dan heb je een knop in uitvoering of meedoen of ontwerpen. En bij meedoen of ontwerpen zie je dus een aantal collectieve zelfonderzoekprogramma's. En daar staat ondergewicht bij kanker, staat daarbij. En op het moment dat je die toevoegt, dan kan je aangeven dat je die wil toevoegen, dat je daaraan wil deelnemen. Dan krijg je dus die bollen weer te zien, waarbij wij er een aantal geactiveerd hebben, omdat we het allemaal niet te uitgebreid willen maken. Dus wij hebben de online themagroep geactiveerd, wij hebben de verhalen geactiveerd. Dus hier kan je jouw verhaal schrijven over ondergewicht bij kanker, wat jouw ervaring ermee is, alle associaties, wat je proces erin is geweest, wat je erin geprobeerd hebt, wat wel werkte, niet werkte. Eigenlijk alles wat je voor jezelf kwijt wil. En je kan daarin dus kiezen om het openbaar te maken. En dan kan het voor onderzoeksdoeleinden gebruikt worden. En we hebben de vraagbaak ook geactiveerd en daar zie je hier, als je daarop klikt, zie je een heel aantal vragen. En kijk gewoon bij welke vragen jij denkt van, oh, maar daar kan ik wel iets over vertellen of daar heb ik zelfs een wedervraag over. Je kan ook nieuwe vragen toevoegen. En op die manier willen we eigenlijk met deze vragen en reacties daarop ook weer meer informatie verzamelen van wat speelt er bij ondergewicht, wat is belangrijk bij ondergewicht. Wat zijn de behoeftes bij ondergewicht bij kanker? Stop ik het delen en als er nog vragen over zijn, dan kunnen die nog in de chat, maar die kunnen ook per mail aan ons gesteld worden. Dus van deze de uitnodiging
om daaraan deel te nemen. Wij sturen een mail uit met nog wat meer informatie daarover. Er zullen vervolgsessies zijn die gaan plaatsvinden op, dat moet ik er heel even bij zoeken, online themabijeenkomsten. En dat gaat dus vanuit het platform Gezond Leven met Kanker. Zullen we nog hebben op 9 november 2022 en op 14 december. Waarbij we weer meer willen inzoomen op ondergewicht bij kanker en op zelfonderzoek daarin. Zoals ik aangaf in het begin, de video gaan we weer ons best doen dat we die gedownload krijgen en geüpload. Dat zal een week duren, maar dat is nu ook gelukt, dus het zal vast weer lukken. Ik heb nog twee vragen staan. Oh, we hebben nog 2 minuten. Die gaan we in de mail meenemen, het antwoord. Ik denk dat dat voldoende is voor nu. We zijn al 1,5 uur bezig. Ik wil iedereen van harte bedanken voor erbij te zijn. Ik wil Marjan, Veronique en Manon heel erg bedanken voor jullie bijdrage. Ik denk dat dat weer erg informatief was. Geef vooral ook in de e-mail aan wat jullie nog missen aan informatie, wat jullie vragen nog zijn, waar jullie behoefte aan hebben. Dan kunnen we daar ook verder weer op inzoomen met volgende online themabijeenkomsten. Op 5 november is de MMV-ledendag. En dan zal ook een van de gespreksgroepen zijn in de middag. En een van de onderwerpen is ook weer ondergewicht bij kanker. Dus we laten dit onderwerp regelmatig terugkomen. Dank jullie wel allemaal en dan wens ik jullie een hele fijne avond.